Ja, de eerste bezoeker. Wieso zo vroeg hier? Ja, vorig jaar hier naartoe komen, maar een goed programma. En vorig jaar verrassing omdat we dat goed kunnen zien. Want wie lang staat je hier al? Ja, we waren om 12 uur over huis gaat, hè? Of misschien iets eerder zelfs. En kom je er ieder jaar? We zijn nu derde jaar. Ja. En deze dag, wie is dat voor u? Ja, dat is morgens vroeg opstaan. Dat is even alles geregeld. In de schmink zetten, met de hond wandelen en zorgen dat we op die thee zijn. Ja. Dus dat is de dag op dinsdag. En als je moet antwoorden op de vraag, de grote Gulpener Vastelovensfinale is voor mij? Heel erg gezellig en gevarieerd programma. En in ieder geval echt het einde van het carnavalseizoen. Ja, dat is voor ons. Welkom allemaal. Hier staan tenminste een aantal echte diehards. In het voorprogramma, Grote Gulpener Vastelovensfinale, welkom. Zou weer allemaal een man of 20, 30, 40, 50 een bericht schikken dat het hier eigenlijk heel erg leuk is, dat het momenteel redelijk druk is en dat die zo vlot mogelijk naar Gulpen komen. Donderdag, dan kunt je gauw beginnen, want die achterstunder die is artiesten klaar voor het voorprogramma. Lust die Beethoven, wenn it allen gewüsstjes, ich will mir, Frauenlü, werf sie in de Luft, schön Frauenlü's Beet. Grote Vastelovensfinale in Gulpen, wat betekent dat voor dich? Einde voor de feestje. Ik vind het gewoon fantastisch. Dag met de schoonste lui hier, prachtig verkleed, gesminkte lui, geweldig. En ik wil het niet missen, ook niet als het regent. Ja, dat maakt de afsluiting van carnaval. Ja, absoluut. Een topper. Eén groot feest. Ja. Heerlijk. Mossebizie. Dat is gewoon het toppunt van het toppunt. Dan gaat zich finaal uit de baan. Wat morgen is het, hè? Dus de Celeste kan een finaal deel te worden. Dat is hij. En hoe? Nog één dagen even knallen en het is sloes. Ja. Belangrijkste even nog even genieten. Ja. De Grote Gulpener Vastelovensfinale vandaag. Wie gaat het, Robert? Een beetje stressig, maar gelukkig het lukt allemaal. Er zijn nog geen kleine probleempjes, maar die lost voor allemaal op. En dan kun je gewoon een feestje bouwen. Hè? Jammer van het weer, maar ja, ook dat kunnen we een keer voor. Dus we bouwen gewoon een feestje, klaar. Ja, ik heb natuurlijk heel veel bekeken bij zo'n organisatie. Noem eens even kort, waar jullie misschien niet aan denken van goh. Nou, kijk, we hebben uiteindelijk, moet je even denken, morgen beslist om een ander podium te laten aanrukken. En dat staat dan pas op maandagavond, dus je kunt niet bouwen wie ze dat wilt. Er moet alles verankeren, alles moet anders, het ganse plan wordt omgegooid. Dan moet ze met vergunning moet anders, gemeente, en dan moet ze heel ontdekken. En gelukkig deed de gemeente en de brandweer en politie allemaal goed met, dus super, echt te gek. Gewoon een heel leuk programma en heel divers. En er zijn nog weer een aantal leuke samenwerkingen op de bühne, dus we hopen dat dat in ieder geval weer gaat klappen. Ja, nu is het voorprogramma nog bezig, dadelijk start de live-uitzending. Om 4 uur start de uitzending en die wordt dan semi-live uitgezonden, dus die start eigenlijk om 8 uur. Begint eigenlijk op de televisie het programma. Voor ons gemeente betekent dat uiteraard heel veel. Hè? Alleen de naam al, we hebben dat een aantal jaren en we willen dat natuurlijk ook in de toekomst houden. Carnaval zit voor het epicentrum hier in Gulpen-Wittem, dus vasthouden. Helemaal uit Oeteldonk? Ja, ik ben geboren en verwonnen in Den Bosch. Hè. Ja. En kom
je speciaal voor vandaag nog hier? Iedere dinsdag, ieder jaar, 3e keer nu. Heerlijk. Ja, ja. Wilt goed? Ja, heerlijk. Lekker afsleten, hè. En de regen die hebben we in Den Bosch gelaten. Ze vieren kind, dan maakt ze vrucht. Oh, het is heel speciaal. Al jaren geleden ben ik er eigenlijk bij gevraagd geworden. Toen werkte ik nog voor de televisie bij L1. En L1 organiseerde dit mede met een lokale organisatie. En toen hebben ze mij gevraagd of ik de tv, het programma, wilde mee organiseren. Dus ik ben er eigenlijk al bijna vanaf het begin bij betrokken. En toen hebben ze ook gevraagd aan mij of ik in het aanbevelingscomité wilde komen zitten. En daar zit ik nog steeds. Dus dit is hem. Formeel ben ik lid van het aanbevelingscomité. De grote gulpen vastenavondsfinale, wat betekent dat voor u? Een traditie wat van jaren duurt. Ja, zeker weten. Ik keer van wie. En voor u? Nou, eigenlijk is het de afsluiting van carnaval, maar ook het begin. En het is altijd een prachtig feest, een geweldig feest. Het weer maakt niet uit, we amuseren ons altijd. De weergoden waren eens goed gezind. Dat was al een beetje. En vorige keer vooraan op de bühne staan, dat ging perfect. En het publiek, dat ging hartstikke leuk met. Het was nog niet helemaal vol het terrein. Maar ik moet zeggen, voor de 70% was het ervoor. En het allerbelangrijkste was dat die lui die wat daar waren lekker meedegen. En natuurlijk, ze kennen de deur, misschien de liedjes voor de eerste keer. En toch deden ze allemaal met. Hartstikke leuk dus. Dit betekent echt alles voor mij. Het is het enige wat ik de ganze jaar opteer. Alleen om dit met te maken. Zo'n ambiance hier. Kijk eens hier. Iedereen had het goed. Kom allemaal. Oh, we regen dit. Dit is niet erg. Schoon om niet te zien. Eén groot feest en dan afsluiten met een hele grote knaller. Dan zit die bos in de familie. En dat is de leven. Zelfs van alle oude liefie. Kom met de vaste lovers toe. Dan zit die bos in de familie. Ons lezen aan de kut. Die hebben allerlei hetzelfde naar de helft van de helft. Zo gek wie een schub. Geweldige aansluiting van het seizoen. We zijn vanaf november, oktober, september. Let maar op, ze zijn even bezig. En als ze dat op deze manier gaan aansluiten, ja, dat is toppie. Dat is geweldig. Ja, heerlijk. Maar ik weet er echt niks aan toe te voegen. Guus heeft alles gezegd. Volgend jaar misschien mogen we weer komen, echt wel. Carnaval is voor mij al een enorm leuk feest. Waar ik elk jaar halsrijkend naar uitkijk. Maar het is ook echt vet, met name die finale hier in het dorp, waar we echt de energie van krijgen met z'n allen. En het is vet waar we echt weken naar uitkijken en dan is het zover en dan gaat het ook echt los. Ja, voor de gemeente is het natuurlijk fantastisch. Het is een geweldig evenement en het had een enorme uitstraling voor de gemeente Gulpen-Wittem. Nou, een fantastisch evenement. Ik al jaar weer aan het eind van de vastelavond. Ik word erbij eigenlijk, zeggen we weer, het een van de eerste keren georganiseerd wordt, toen nog als gedeputeerde. Ja, het is een fantastisch feest, hoe normaal gesproken bij heel Zuid-Limburg op afkomt. Ik heb het mogen bedenken. Ik heb het 13 jaar mogen werken. Samen met anderen. En het blijft ja, gewoon een van de grootste evenementen hier. En dat zal het ook blijven. Ook naar de regen van vandaag. Die is het helemaal. Die is toch echt het allerschoonste in mijn leven. Die brengt me hard op hoog. Als ik er bis is er een gaat te beleven. De liefst mich prüfen aan het leven wie den allerschoonste weet. En dat gevoel dat zich mich is, zo zou het altijd moeten zijn. Ja, het is ondertussen eigenlijk gewoon echt een traditie geworden. En het lijkt gewoon pijn als ze er niet mag staan. Dus ik ben wel heel gelukkig dat ik het mag optreden. Om samen met Limburg ja, dat zo'n evenement vastelavond af te sluiten. We komen ieder jaar en de dames zijn achtergebleven, maar we komen. Regen of geen regen, dit is gewoon mooi.
een van de mooiere afsluitingen van de vastenavond. Op een heel intiem plein, waar helaas nou door de regen, ik heb het allemaal gezien. Het is wat minder druk, maar niet minder intens. Dus, En Mark? Ja, het is het mooie van de vastenavond. Het begin is euforisch, het einde is toch altijd een beetje melancholisch en dat is ook terug in de Gulpen vastenavondfinale. Het is toch een mooiere muziek, iets rustiger, toch op het einde aangegaan. Super evenement, hè, gewoon. We zijn in 2002 met dit feest begonnen, toen Frans Kronenberg het LVK won. En toen was er op de markt hier een feestje en toen zeiden we dat moeten we eigenlijk elk jaar doen, want op de dinsdag valt er een gat, daar moeten we iets mee doen. En toen zijn we gestart en het is, ook al is nu slecht weer, het is een fantastisch feest waar heel veel mensen heel veel plezier aan hebben en waar we met z'n allen heel trots op zijn. Een groot feest in Gulp, dat is een prachtige afsluiting hier in ons eigen dorp. Dus dat is nog één keer feest vieren en dan een heel jaar wachten. Fantastisch, ja. Ik vind vooral het weer, dus onafhankelijk van het weer is het altijd geweldig. Ik ben zelf geboren hier in het Gulpense. Ik woon er nu al lang niet meer. Maar ik kom eigenlijk al wel terug en ja, dit is de afsluiting. En ja, jammer van het weer noemen, we hebben toch feest, gelukkig. Een van de hoogtepunten in de carnaval, dit is wel een afsluiting, maar wel ook heel erg leuk. Ja, het loopt lekker. De artiesten zijn leuk, de sfeer zit er lekker in. Ook hier in de artiestenruimte volgens mij is het hartstikke gezellig. Je moet af en toe een beetje ertussendoor eten, want het is nog even. Ja, dat moet ook gebeuren. De grote Gulpen of vastenavondfinale, wat betekent dat voor dich? Voor mij betekent dat toch afsluiten met een lach, maar ook een beetje met een droom. Want de hubs dan toch zo lang er naartoe geleefd. Vanaf de 11e van de 11e, dan ben je nou bezig. Dan hebben ze even die adventie, dan is het even rustig. Ja, en zeker omdat ik ook regelmatig op het podium stond, dan ben je toch echt veel met die vastenavond bezig. Ja. Weer sleet het zelf mietselavond op zaterdagavond. Maar de laatste jaren, dat trekken we dat gaat door. En ja, als dan hier op die Gulpen vastenavond mocht presenteren, al die collega's mochten aankondigen. Ja, dat is een dubbel gevoel. Hè? Dat is chic, maar ook weer van, ja, het is afgelopen dadelijk. Dit is eigenlijk gewoon een groot feest, moet ik eerlijk zeggen. Het is een heel leuke sfeer, het is heel ontspannen, gezellige samenwerking. Ja, eigenlijk kijkt het er ontzettend naar uit en is het gewoon heel leuk om te doen. Een echte afsluiting van de vastenavond. De Stimmung ist weer bloed. Vastelavond eer bloed. Dat is onze carnaval, den vieren wir overal. Wir dansen in Kasal, wir hatte Karneval. Dat is onze carnaval, den vieren wir overal. Wir dansen in Kasal. Karneval is dikke door. Alle, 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 kom belante joer. Alle, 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 carnaval is dikke door. Alle, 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 kom belante joer. Alle, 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 carnaval is dikke door. Alle, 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 kom belante joer. De afsluiting van de carnaval, wat super is. Heel erg genieten natuurlijk. Tot volgend jaar. De vastelavond is gedaan. Tot volgend jaar. Ja, deze prins leert stillend trouw. Tot volgend jaar. Dan sta ik hier weer zongeveer. Maar het is wat het is. Ik weet niet wat ik mis. Ik heb de vastelavond geer. Tot volgend jaar. De stad is verloten, mijn boog is gesloten, mijn pak kijkt terug in de kas. Maar wat wordt het toch schoon, en wat wordt het toch chic, die gedachte, die houd ik vast.